Hallo. Ja. Ik reed net Den Haag uit en ik was even aan het mijmeren. Ik was even lekker aan het mijmeren, hè, zoals we dat doen in de auto. En toen dacht ik, ja, jeetje man, het Vrije Westen. Het Vrije, Vrije Westen, wat is daar nog van overgebleven, zeg? Waar onze voorvaderen zo hard voor hebben gevochten. Waar ze voor zijn gestorven, gesterfd. Gestorven, weet ik veel. Jouw voorouderen, mijn voorouderen. We hebben gevochten voor onze vrijheid. En kijk wat er nu nog van over is. En dan kan je wel lullen van, ja. En het valt allemaal wel mee en dit en dat. Nee, het valt niet mee, grote vriend. Ik ben hier gekomen op aarde als vrije ziel. En niet om een of ander, als een of ander fucking Sophie nummer. Hier met een streepjescode door het fucking leven te gaan, gek. Door voorgeprogrammeerd lekker van school en een hypotheekje en je kent het allemaal wel, lekker SBS6 kijkend ten onder te gaan. Nee, dat ben ik niet, man. Ik ben hier gekomen als vrije ziel en oei. Denk daar eens over na. Ik weet het niet hoor, of jij het normaal vindt dat als je op aarde komt dat je moet betalen voor alles. Ik vind het een beetje raar, want alles is volgens mij gewoon gratis als je hier komt. Water, lucht, voedsel, dat is er gewoon. Dus waarom moet ik daar dan voor betalen? Ja, Jan. En dan krijg je, ja, want andere mensen maken het voor je. Ja, tuurlijk, ik wil je best helpen, daar gaat het niet om. Maar goed, ik drijf af. Het Vrije Westen. Blijf bij de les, Vincent. Wat is er nog van over? Weet je? En dan rijd ik zo en dan kijk ik om me heen en dan denk ik bij mezelf, jezus man, wat is dit voor weer? Weet je, en dan kleeft er iemand op je fucking bumper. En dan staat er een of andere kutreclame van een detacheringsbureau. Hoe noem je dat, zo'n uitzendbureau of communicatieadviseur. Deze communicatieadviseur die kleeft lekker op je fucking bumper. Weet je, ze zijn allemaal aardig tegen je, tot de fucking voordeur. Want als ze bij de voordeur komen, dan is van, oh ja, ken ik nog wat van je graaien. En zodra je de deur uitstapt, dan is het over en uit. Zodra we op de grote weg zitten, vind je iedereen weer een teringlaaier. Maar zo werkt het niet. We zijn allemaal broeders en zusters, maar dat zijn we allemaal vergeten. Weet je. Eigenlijk zijn we allemaal natuurlijk gewoon God, creatie, weet ik het allemaal, maar dat zijn we allemaal vergeten. Ik zeg altijd maar zo, in het Engels zeggen ze het altijd zo mooi. When you're in love, you make love. You make love. Je maakt liefde. Wij zijn liefde, gek. We zijn het alleen een beetje vergeten. Behoorlijk vergeten, want kijk om je heen, man. Wat de fuck gebeurt hier? Het kan hier zo fucking mooi zijn. Maar goed. Het Vrije Westen, wat is er nog van over? Jeetje. Alles is nep. Alles is nep. Weet je, als ik bij mij in de winkel ook kijk. Meisjes van 20 met hoe noem je dat, botox ideeën lopen en lippen vol spuiten. Doe normaal, joh! Mogol! Je bent mooi zoals je bent. Doe normaal. Je hebt dat niet nodig. Hoe meer je van die shit in je lichaam spuit, hoe lelijker je wordt. Dat is serieus, hè? Ik ken geen één wijf die er lekkerder van is geworden. Maar goed, hier is het ding. Weet je, het is allemaal nep hier, weet je. We zijn allemaal gewoon mensen. En de een doet net iets hebberiger dan de ander. Net iets toffer dan de ander. Dan denkt hij dat hij toffer is dan de ander. Hij denkt dat hij toffer is dan de ander, want... Tof zijn, dat ben je. Nee, tof ben je. Dat kan je niet doen. Je bent tof. Je kan niet tof doen, weet je. Je bent gewoon een alfa mannetje. Of je bent het niet. Je bent gewoon een kneus. Je kan wel gaan reetlikken en geld gaan graaien als kneus. Weet je, en dan kan je wel geld verdienen. Maar dan blijf je gewoon een kneus hoor. Dat maakt mij niet uit. Maar goed. Weet je... Ja, zo loop ik dan even te mijmeren. Mijmeren. Onderweg naar Rotterdam. Onder,
onderweg naar Rotterdam. Onderweg naar Rotterdam. Ja. Mooie stad, Rotterdam. Moet ik weten. Amsterdam trouwens ook. Was maar ook. Nou ja. Was een mooie stad. Ik vind het nou niet zo gezellig meer. Femke Halsema. Sorry. Hey, ik ga verder. Hallo.